Ik heb het gevoel dat ik altijd wat achterloop. En ja, als ik kijk op het werk, dan vind ik dat soms wel frustrerend, want het gaat altijd, dan denk ik, oh, nu ben ik bij. En dan gebeurt er toch weer iets en denk ik, oh, dan loop ik toch weer achter. En dat vind ik echt een heel vervelend gevoel. Ik denk dat ik aan zichzelf wel mee ben, althans goed genoeg. Maar ik merk het wel op mijn werk, waar we natuurlijk vasthangen aan de computer. En als dus het systeem uitvalt, dan zijn we out of order. Dat ik wel soms die jongere collega's nodig heb. En dan roep ik inderdaad, ik heb de jeugd nodig. Dan moet ze altijd een beetje lachen. Nou, je moet, maar ik probeer het zoveel mogelijk tegen te houden. Ik bedoel, qua werk ben ik afhankelijk van mijn computer, dus dat moet ik gebruiken. Maar het feit, ik heb laatst een nieuwe printer moeten kopen. Nou, die moet dan weer ergens aangemeld worden. Dus dat is weer ergens in, weet ik veel, Verwegistan, waar ze dat allemaal in de gaten houden. En dat gaat dan bepalen of ik uiteindelijk die printer nog gebruik of niet. Nou, daar word ik dus echt niet blij van. Een beetje. Alleen datgene wat ik nodig heb. Ja, volgens mij wel. En moet ook wel, als je zo een academische functie hebt als ik, kun je niet zonder zo. Nou. Ja, ik sta een beetje te boek als de digibeet. Maar als ik dan toch eens kijk waar ik allemaal mee werk en wat ik toch op dat vlak allemaal doe, dan is dat best veel. Ja, het meeste wel, denk ik. Ja, social media kan ik me op vinden met de meeste computerdingen. Dus om mijn werk te kunnen blijven doen, zeker, ja. Nou, ik moet je zeggen dat ik, hoe lang is het nu geleden? 10, 15 jaar geleden, misschien is het wel 20 jaar, ik weet het niet, dat ik, het zou zomaar kunnen, dat ik dacht, een computer komt er bij mij niet in. Nee, dat ga ik niet nodig hebben. Heb ik echt serieus gedacht, want dat is niet nodig. Zo erg is dat nou ook weer niet als je geen computer hebt. Nou, daar ben ik van teruggekomen. Toen ik mijn eigen bedrijf ging runnen, ja, je kunt niet meer zonder e-mail, hè. Ik ben gelukkig een beetje bij. Ik ben niet, hoe noemen ze dat, digibeet? Of hoe noem je dat? Ik kan mijn laptop goed, hoe noem je dat, besturen. Ik kan er dingen op doen. Mijn telefoon ben ik redelijk bij. Maar ik merk toch dat er heel veel zaken nieuw zijn waar ik geen weet van heb. Ik probeer eigenlijk bij te blijven wat betreft elektronica en de innovaties en zo, wat betreft computers. Ik vind dat boeiend, dat heb ik altijd boeiend gevonden. Dat is ook een beetje mijn hobby. Ja, denk ik wel. Ja, ze komen mij vaak ook om raad vragen, vriendinnen. Alleen niet dat Twitter en zo, dat doe ik niet. Ja, ik werk nog steeds, dus ook met automatisering. Daarnaast ben ik ook heel geïnteresseerd in dit soort nieuwe ontwikkelingen. Het interesseert me heel erg. Dus ik hou dat ook voor zover voor mij mogelijk is wel bij. Ik vind, er zit wel een soort van interesse en nieuwsgierigheid in wat er allemaal op dit moment aan ontwikkelingen bezig is. Ik vind dat wel heel fijn om dat mee te maken. Facebook natuurlijk en Instagram, fotogalerie natuurlijk, camera, foto's maken, appen. Vooral voor WhatsAppjes. Ja, en ik heb Spotify op de telefoon, dus voor muziek. Voor Wordfeud, nou ja, voor dit soort dingen. En ik kijk af en toe de krant. Ik heb de NRC ook op de telefoon, maar alleen als ik in de trein zit. Ik heb een mobieltje, ja, moet ik wel. Ik moet vanwege mijn werk moet je het toch wel hebben. En ik gebruik ook wel het WhatsApp gebeuren en zo. Ik weet niet eens hoe je het noemde, ik app met de kinderen, met de... hoe noem je dat? Gewoon de app, hè? WhatsApp. Nee, ik doe heel weinig eigenlijk met apps. Het enige wat ik intensief gebruik is WhatsApp.
Gewoon het contact met de kinderen en de familie. Maar voor de rest kijk ik op de Weer-app. Vorige week zijn we een weekendje naar Kopenhagen geweest. Dan kijk ik al een paar dagen van tevoren op de Weer-app hoe het weer in Kopenhagen is. Maar voor de rest, en af en toe kijk ik op de gezondheidsapp hoeveel stappen ik heb gelopen. Nee, maar eerlijk gezegd, nee, ik ben helemaal niet mee bezig met apps. Dat is Lumière, kan ik zien welke films er draaien. Dan heb ik regionale nieuws van L1 en het nieuws van Nederland, nu.nl. Dat ik een beetje op de hoogte blijf van de headlines, de hoofdpunten. Chrome, Google, YouTube. YouTube is voor mij heerlijk. Ik heb een smartphone en die gebruik ik voor mijn mails. Die gebruik ik voor foto's. Ik maak veel foto's met mijn smartphone. Ik moet zeggen, ze worden heel mooi. Bellen soms nog. Appen. Facebook. Dan zit ik ongeveer... Oh nee, ik heb nog een food-app. De iPad doe ik mijn boodschappen mee. Dus Albert Heijn invullen. Heerlijk, wat een luxe ook. Het is echt wel de luxe van onze generatie. En googlen, dat, ongelooflijk vind ik dat. Ik zeg gewoon eens, waar waren we zonder Google? Ik interesseer me voor de Europese politiek, maar ook voor de wereldpolitiek. Niet met het idee, ik kan daar wat aan veranderen, maar wel dat ik wil weten wat speelt er in de wereld. Op dit moment ben ik meer de spanningen aan het volgen van China en Amerika, die handelsoorlog. Zo van, wat heeft dit voor gevolgen? Of Amerika met Iran. Dat je toch denkt van ja, veel oorlogen zijn zo begonnen. En daar hou ik me soms mijn hart voor vast. Ik volg het enorm. Dat hoort bij die informatiestroom die ik graag tot me neem. Ben ik zeker in geïnteresseerd. Ik werk ook in een politieke omgeving. Ik werk bij de overheid en bij de gemeente Maastricht. En daar heb je natuurlijk dagelijks te maken met politiek. Dus dat is natuurlijk wel plaatselijke politiek, maar vaak ook verbonden aan landelijke partijen. Ja, kijk, ik blijf wel een beetje op de hoogte natuurlijk van wat er allemaal gaande is natuurlijk. Dat is wel belangrijk. Maar eigenlijk vind ik het vreselijk. Eigenlijk vind ik het vreselijk, want het is een hele moeilijke tijd wat politiek betreft. Hè. Maar dat wil niet zeggen dat je je ervan terug moet trekken. Want ja, als wij niks doen en we stemmen niet, dan verandert er niks. Hè. Dus alle kleine beetjes helpen, maar ik word er vaak wel moedeloos van. Ik had vroeger meer met de politiek dan nu. Politiek, het is één bende. En ik vertrouw ze niet. Het is allemaal eigen belang. Het zijn allemaal ego-trippers die zichzelf graag horen praten. En dan denk ik van ja, doe je het nou echt voor de burger of doe je het voor jezelf? Wat ik wel lastig vind is dat we mensen echt als economisch goed zijn gaan zien. Dus het neoliberalisme en dat iedereen arbeid moet verrichten en productief moet zijn. En je verkoopt je eigen ik haast aan de euro. En dat vind ik wel soms bedenkelijk. Dat ik denk van daar zitten echt wel haken en ogen aan. Dus laten we vooral ook mens blijven zijn. En niet alles is maakbaar. En je kunt wel denken dat je heel veel kunt regelen en organiseren en doen, maar dat zijn ook gewoon dingen die je overkomen en waar je het mee te doen hebt. En waar je het toe moet verhouden. En niet alles is economisch gewin. Een beetje. Ik wil het niet te veel doen, want ik vind het toch wel geen leuke tijd wat politiek betreft. Ik vind het alleen maar een verrechtsing van de maatschappij, waar ik niet blij van word.
verworven rechten die maar onderuit gehaald worden. En ja, je ziet, dat is natuurlijk wel als je ouder wordt. En dat is wat natuurlijk mijn ouders en mijn opa en oma ook meegemaakt hebben. Van, je ziet die golfbewegingen en je ziet dat er dingen goed waren en die worden weggehaald. Ik hou het wel een beetje bij. Ja, ik denk dat ik toch meer echt links georiënteerd ben. Maar dat ben ik eigenlijk al heel lang en dat blijf ik, denk ik wel. Ja, goed, en het klimaat is toch wel een heel erg een ding wat me wel bezighoudt, waar ik ook wel bewust probeer stapjes in te maken. Ik hou het wel bij, maar ja, altijd de finesse vind ik lastig. Ik probeer het op verschillende manieren, dus ook met de Volkskrant, als ik tijd heb, om gewoon de achtergronden te lezen ook. Dus niet alleen maar de kopper, zeg maar, van de krant. Ik probeer ook actualiteitenprogramma's te volgen. Maar er zijn ook wel momenten dat ik denk, nou, met verkiezingen, al die verkiezingsdebatten, nee, dat vind ik heel fake eigenlijk. Ik vind een partijprogramma belangrijker dan de presentatie van de politicus. En dan ben ik ook heel boos soms op de politiek. Ik denk, jullie hebben toch echt weinig lef om echt keuzes te maken die goed zijn voor ons milieu, voor onze leefomgeving. En ik kan me boos maken over dat we met z'n allen in de winter buiten gaan zitten op een terras. En dan allemaal die lampen aandoen. En denk ik, iedereen heeft het over, we moeten isoleren. En dan denk ik, en dat kan allemaal. En dat gaat dan om het grote geld, want natuurlijk wil die middenstand omzet genereren. En daarom moeten die terrassen open blijven, want anders hebben ze minder in. En dan denk ik, daar kan ik echt heel boos over worden, dat dit soort keuzes gemaakt worden. En dat het uiteindelijk toch heel vaak het grote geld is, het gaat om macht. Ik ben in zoverre van de politiek dat ik me verschrikkelijk erger aan sommige mensen. Dan zet ik gewoon de tv uit, Thierry Baudet of Wilders, ongenuanceerde uitspraken vind ik verschrikkelijk. Of dat ze van die generaliserende uitspraken, alle buitenlanders eruit, grenzen sluiten. Nou, daar kan ik ongelooflijk kwaad aan worden. Of die idiote Baudet met het milieu wat helemaal niet naar de knoppen gaat. Verschrikkelijk vind ik dat. Ja, ik volg wel de politiek, omdat ik denk, het is wel van belang om te weten, het zegt iets over de tijd, over de tijdgeest ook. Los van waardeoordeel, maar het geeft je wel een kijk op hoe de wereld op dit moment in elkaar steekt. En aan de hand van de keuze die de mensen hebben gemaakt voor de leiders van dit moment, dat zegt ook iets. Dus ik vind dat wel belangrijk om dat te blijven volgen. Brexit is heel spannend. Ik was in het Verenigd Koninkrijk op het moment dat daar net de verkiezingen, direct na de Brexit-referendum. Dus ik heb met heel veel mensen daarover zitten praten. Er is een grote verdeeldheid en dat zie ik op dit moment eigenlijk overal in de wereld. Ja, het hele fenomeen Trump vind ik echt wel heel erg belangrijk om te volgen. En ja, ook te zien wat dat in die wereldpolitiek doet. Niet dat ik daar nou zoveel invloed op heb, maar ik wil wel begrijpen wat er gebeurt. Waarom verharden mensen? En waarom hebben mensen zo'n behoefte om zo'n leider te volgen? Wat ontbreekt er? Wat wordt er niet gezien en gesignaleerd? Dat vind ik wel een heel belangrijk gegeven, ja. Ik heb veel over de wereld gereisd en dan vond ik het toch altijd bijzonder prettig om weer in Nederland terug te komen. Omdat het zo'n open maatschappij was met veel vrijheid, veel respect en mogelijkheden voor vrouwen die echt in andere landen niet zijn. Dus dat vond ik altijd een groot goed hoor, hoe we het hier doen. De situatie is zo dat George heeft uit een eerder huwelijk ook grote kinderen. En George is al opa. Dus hij kreeg zijn eerste kleinkind 12 jaar geleden. En toen werd ik daar dan ook mee geconfronteerd. En toen werd ik zeg maar ook door zijn
oudste kinderen, dat is oma Carla. En dat vond ik wel heel erg wennen. Want zeker dat was 12 jaar geleden, maar had ik zoiets van ja, dat voelt voor mij nog echt niet zo. Maar hij is nu onlangs weer opa geworden. En dan roept een van die kleintjes oma Carla, dan moet ik daar toch ook wel heel erg om lachen. Dat vind ik dan ook wel weer grappig. Ik denk, nou ja goed, het is zo. Ik heb dus nog niet zelf van mijn eigen kinderen, kleinkinderen. En als dat zo zou zijn, lijkt me dat geweldig. Het lijkt me echt geweldig om mee te maken. Maar ik ben dus wel al bonus oma, zeg maar. Dus ik krijg er al een beetje van mee. Ik mis wel Suzanne, die dan nu bijvoorbeeld die in Australië zit, dat vind ik wel heel ver weg. Dan denk ik, nou vind het wel fijn om zo wat vaker letterlijk eventjes vast te kunnen houden. Maar goed, als ik maar weet dat ze het goed hebben, dan dat geeft zielenrust. Dat is het belangrijkste. Mijn dochter is heel erg belangrijk voor me. Ze heet Harsha, ze komt uit India. Ze is geadopteerd. Die is vandaag uitgeteld. Dus ik word dadelijk of morgen of zo oma. Dus een jaar geleden maakte ik foto's op een bepaalde manier ergens. En die foto, bijvoorbeeld deze, zal ik hem laten zien? Deze foto bijvoorbeeld, dan moet ik eventjes, omdat we het daar nou over hebben. Deze foto, ik weet niet, deze hè, die maakte ik. Kun je hem zien? Ja. Die foto maakte je? Die heb ik ergens gemaakt. Dezelfde dag heb ik deze gemaakt. En die, nou ja, deze dus bijvoorbeeld. En deze. En die bekeek ik, die foto. En toen dacht ik, op een gegeven moment dacht ik van, die noem ik nieuw leven. Nieuw leven. Hè? En een paar maanden daarna vertelde mijn dochter van, ik ben zwanger. En toen zeg ik, van wanneer weet je dat dan? Hoe lang weet je dat dan? Nou, dat wist ze dus 2 dagen voordat ik deze foto maakte. Ik heb 2 kinderen. En met de oudste zoon heb ik al 10 jaar geen contact meer. Hij woont wel in de buurt, maar ik hoor via hoe het met hem gaat, dus dat is voldoende voor dit moment. Ik heb het er wel moeilijk mee, maar ik moet het af en toe opzij zetten om gewoon verder te kunnen. Mijn dochter is getrouwd en heeft 2 kinderen, dus ik heb 2 kleinkinderen. Ik vind het heerlijk om ze 1 dag in de week hier bij mij te hebben, maar het is ook heel zwaar. Ik merk dat je het ook niet meer gewend bent, dat ik die ene dag net goed vol kan houden. Het is goed zoals het is, maar ik vind het wel heel fijn om ze regelmatig te zien. En ja, ik geniet ook wel van een andere rol, dat ze nou meer adviezen komen inwinnen van, god mam, hoe heb jij dat nou gedaan? Of hoe zou jij dat nu doen? Of, dat vind ik wel heel fijn en ook heel dierbaar, ja. Ik heb het altijd wel jammer gevonden dat het niet gelukt is. Door de omstandigheden, puur feitelijk. En ik heb ook nagedacht om dan in mijn eentje aan kinderen te beginnen. En ik dacht van, dat is voor de kinderen niet zo goed. Die moeten tegenwicht hebben, anders hebben ze maar van één. Ik vind een partner geef je ook tegenwicht, tegenspraak, aanvulling. Ik denk van, dat is voor de kinderen wat gezonder. Wat ik wel heel fijn vind, is dat de kinderen van vrienden zich erg bij mij thuis voelen. En ook regelmatig vragen om te komen logeren of iets samen te doen of me uitnodigen. Dus je krijgt ook via vrienden kinderen erbij. En ik vind ik vind kinderen ontzettend leuk omdat ze je zo lekker fris houden. Zo. Weer op andere gedachten brengen, weer inspiratie geven. Weer kinderen die leven, dat levendige vind ik zo heerlijk. Ja. Mocht ik een partner krijgen, dan zou ik het wel heel leuk vinden als die kinderen en kleinkinderen heeft.
Dus ik sluit niet uit dat die er nog komen, maar dan via een andere weg. Vroeger werd al gezegd van als iemand kinderen krijgt, is Astrid het. Hè? Als iemand met kinderen gaat werken, is Astrid. En nou ja, ik had ook heel graag mama willen worden, maar ja, het leven heeft anders besloten. Ik heb toen op een gegeven moment ook gezegd voor mezelf van, nou als ik dan geen kinderen op de wereld kan zetten, dan moeten het creatieve kinderen worden. Dus dat je er een positieve draai aan gaat geven. Maar ik heb mijn baarmoeder zit wel ook als symbool in mijn werk. En ik heb mijn moeder in mijn werk zitten, als pareltje. Dat soort onvoorwaardelijke liefde wat je toch op een of andere manier kwijt wilt. En dan doe ik het maar symbolisch. Hier is mijn moeder 95, dit was een aantal maanden geleden. En het kindje is daar pas geboren. Dus dat heeft ze nog net meegemaakt in een goede periode. En daarna is het wat bergaf met haar gegaan. En dus dit heeft ze nog heel mooi meegemaakt. Het is prachtig. En het kindje heet Anna. Het heet Anna Bibiana. Bibiana ben ik. Dus het heet eigenlijk naar haar overgrootmoeder en haar grootmoeder. En dus het was wel, het is een prachtig iets. In de zin van, de een gaat en de ander komt. Het loopt ook weer zo mooi in elkaar over. Wat heel erg fijn voor me is mijn eigen moestuin. We hebben een grote tuin in de Ardennen. Daar hebben we zeg maar bijna een self-supporting moestuin ook. Dat doe ik dan ook weer biologisch dynamisch. Dus dat het ook echt in overeenstemming met de natuur is. Want dat vind ik heel belangrijk om gezonde voeding te hebben, gezond oud te worden. Ik denk dat heel veel daaraan gelegen is. Ja, en daar sta ik 's morgens op en dan doe ik mijn oude kloffie aan en dan ga ik de tuin in. En voor je het weet is het weekend voorbij. Ik heb vanaf mijn 10e een fotocamera in mijn hand en die heb ik nog regelmatig in mijn hand. En dat vind ik, daar kan ik me echt in verliezen als ik aan het fotograferen ben en composities aan maken of vooral het kijken van fotograferen. En de techniek hoort erbij, maar vooral het kijken en het leren kijken, ja. Dat is het werk bij het Limburgs landschap waar ik de kudde mee verzorg. Hè? Dus ook de lammertijd meedoe. Alles wat er zo rondom het landschapsbeheer met schapen komt kijken. Behalve het hoeden met hond, dat doet een herder. Maar ik leef zo op als ik bij de dieren ben. Hopla. Kom maar, ik blijf wel hier staan. Kun jij weer terug? Oh, je bent heel groot. Ja, ik ben heel groot. Wacht maar. Ga eens even terug. Zo. Goed zo. Dit is werk wat mij zo, waar ik helemaal in thuis ben. Alsof het altijd geweest is. Ik ben erg graag buiten. In ieder geval wandelen vind ik heerlijk. Het is voor mij echt een hele grote ontspanning. En we wonen hier natuurlijk in een prachtige omgeving, dus we hoeven niet ver. Dus het is toch ook echt wel, als het kan, af en toe routes uitzoeken en waar gaan we wandelen. En dat vind ik elke keer toch weer een feestje. Dat is voor mij echt wel een hele belangrijke, ontspannende bezigheid. En voor de rest vind ik het leuk om te koken. Ja, omdat je toch ook wel echt uit je hoofd komt. Je bent gewoon lekker met je handen bezig. En ja, er komt natuurlijk een resultaat uit waar je samen van kunt genieten. Dus dat vind ik wel heel leuk aan koken. Ja. Schrijven, ik schrijf graag. En verder, creatief schilderen, lekker schilderen, fotograferen. Dat zijn mijn dingen waar ik graag mee bezig ben. Mijn hobby is filmen en alles wat ermee te maken heeft.
Ik vind het heerlijk om te doen. Ik ben nu bezig met een documentaire over iemand die Parkinson heeft. Een hele interessante man is dat. Het is mijn onderbuurman. Hij heeft mij gevraagd om hem te volgen met de camera. Om te tonen hoe de werkelijkheid eruit kan zien als je Parkinson hebt en thuis alleen bent. Ik vind het leuk om met mijn handen bezig te zijn. Of met bloemen, met bloemschikken. Of, ja, ik moet eigenlijk, ook al kijk ik Netflix, dan moet ik toch zitten breien of zitten te haken. Of, anders heb ik het gevoel dat ik zo'n verloren avond heb. Een moestuin. Ja, dan kan ik van het proces van zaadjes planten tot kijken wat opkomt, tot gewoon in die grond frutten. Dat ja, geeft me heel veel rust en ik vind het ook heel letterlijk heel aardend. Je bent zo in het moment gevangen. Ik denk vaak helemaal niks in die tuin. We hebben ons leren kennen in 2003 en met in gesprek komen over ontwikkelingswerk, wat ik altijd graag wilde als kind zijnde. En hij, een achtergrond van Molukken, waar ook armoede is, kwamen wij in gesprek dat we dat misschien wel eens zouden kunnen samen gaan voegen. En dat is eigenlijk in 2006 ons eerste bezoek geweest aan Fako. Fako is een dorpje op de Kei Bazaar, op de Molukken, waar zijn ouders geboren en getogen zijn. Wij hebben dus projecten voor kinderen van Fako die niet naar school kunnen gaan, dus na de lagere school niet verder kunnen studeren, dat zij wel naar een middelbare school kunnen. En daar zijn inmiddels al 6 kinderen die nu op de universiteit zitten, die we dus ook begeleiden. Dus in die zin is dat wel een beetje mijn passie. Nou, we zijn hier in de kloosterbibliotheek van Wittem. En er zijn de kunstdagen zijn hier nou van Wittem, kunstdagen Wittem, die worden elk jaar gehouden. En nu speciaal voor deze gelegenheid, want het is 100 jaar vrouwenkiesrecht, is er ook een expositie van, over dit thema. Dit is mijn werk, wat ik hier gemaakt heb. En dat is een drieluik geworden. Het is heel kort gezegd een ode voor alle bekende en onbekende vrouwen in de wereld. En in Nederland natuurlijk, die ervoor gezorgd hebben dat wij hier zo kunnen staan en vrij zijn in ons denken en doen en laten. En de buitenkant is heb ik als het ware een soort van step-in gebruikt. En dat heb ik gedaan omdat vroeger vrouwen in een keurslijf zaten. En nou ja, daaruit moesten ze bevrijd worden. Vroeger was het kleurloos, nu hebben we kleur. Minimaal 1 grote wandeling per jaar. Ik streef er een om 2 te doen en dan ben ik eigenlijk een paar weken, 3, 4 weken ben ik met mijn rugzak onderweg in Europa. En voor mij is dat weer niet alleen het genieten van alles om me heen, prachtige natuur, maar ook weer een terugkomen bij mezelf. Ik loop daar in mijn eentje met een rugzak. En alles wat ik op deze wereld nodig heb, zit in die rugzak. En dat helpt mij ook om te relativeren. En ik heb 8 kilo nodig om in dit leven gewoon gelukkig te zijn. Terug naar de basis. En eigenlijk gewoon gezellig fijn wandelen en weten 's avonds ergens is er een douche en ergens is er een bedje. En dat is alles wat ik op dit moment heel erg fijn vind. Dus voor mij is dit wel mijn passie. Ik zing in een koor, een gemengd koor. Dat is 1 keer in de 2 weken hebben we een repetitie. En heel af en toe is er een uitvoering. En ik heb ook nog het Levantenkoor voor Joy, dat doe ik 1 keer in de 2 weken ook. Zing ik mee en daar regel ik ook dingen. Maar ik zing ook nog bij een vriend. En we hebben inmiddels een beetje een repertoire wat we samen zingen. Nou, ik zing en hij doet de begeleiding. We zijn nu toevallig bezig met een nummer wat we misschien wel 2 stemmen gaan zingen.
En dat is If I Needed You. If I needed you, would you come to me? Would you come to me for to ease my pain? Dat is een begin. If I needed you, I would come to you. I would swim the sea for to ease your pain. In India, waar ik gewoond heb, daar zijn juist de vrouwen op latere leeftijd worden zeer gerespecteerd en zijn heel bepalend in het gezin. En toen dacht ik, ja, dat vind ik ook wel heel erg lekker. Om gewoon niet meer die hele zware last van mijn werk te hebben. Heb een beetje vertrouwen dat ook dingen wel lopen zoals ze moeten lopen. En dat je ook wel de mensen tegenkomt die je verder helpen.